Lieve mama, ik ben vanochtend op een hele vreemde manier wakker geworden. Ik werd gewekt door het geluid van kerkklokken. En toch is er in de hele buurt geen één kerk. De dichtstbijzijnde kerk is de Westerkerk. Ik was het geluid dat ze maakt alweer lang vergeten. Vroeger. Ja, vroeger werd ik elke zondag gewekt door die romige metalen klank. Kroop ik stiekem uit bed en dan ging ik altijd naar die bakker die op zondag open was, weet u wel. Daar haalde ik dan warm brood en dampende croissants. Ging ik naar huis, dekte de tafel feestelijk met blauwe servetten en zo. Ging naar uw slaapkamer, schoof de gordijnen open en zei: mam, hebt u zin in een heerlijke dag? Luister eens hoe mooi de vogeltjes fluiten. Ging ik op de rand van uw bed zitten en dan streelde ik uw haar. U draaide zich dan om en trok me in één snelle beweging dicht tegen me aan, diep in de kussens. Zo bleef ik dan wel 5 minuten lang gelukkig liggen, tot ik toch wat zenuwachtig werd en dan maakte ik me los en dan ging ik beneden wat zitten lezen. Tot ik u een half uur later hoorde gorgelen op de badkamer. Ging ik weer naar boven en dan ging ik op de rand van uw bad zitten. Dan keek ik naar u zich aankleden. En dan gingen we naar beneden, ontbijt maken. U maakte altijd omeletten met spek, want dat kon ik niet, dat waren we zo overeengekomen. Maar vanochtend stopte die klokken sneller met luiden. Ik heb me ingebeeld, dacht ik nog. Ik ging uit bed, bleef nog even voor de spiegel van de kleerkast staan en dacht, ik word toch weer wat dik. Deed mijn kamerjas aan, zette water op voor koffie en ging aan mijn tafel zitten om de eerste regels in mijn dagboek te schrijven. Maar toen het water kookte en ik het gas uitdraaide, hoorde ik weer kerkklokken. Ik heb het niet gedroomd, dacht ik nog. In ieder geval niet daarover. Ik heb wel gedroomd over een meisje met wie ik aan het dansen was. En toen ik in een soort rock'n'roll-achtige beweging haar over mijn schouders zwiepte, viel ze met het gezicht plat op een stenen vloer. Dat moet pijn doen, dacht ik nog. Maar toen was ik alweer wakker door die kerkklokken. Het is nou 2:30. Voor ik het weet valt de avond. Drink ik nog een kop anijsmelk en kruip tussen de lakens. Soms zou ik willen dat ik ineens wakker werd en dat ik de voorbije 3 jaar gedroomd had. Voor 1 keer de klokken niet gehoord had. En dat u binnen zou komen, de gordijnen zou openschuiven en zou zeggen dat u een eitje gebakken had. Ik zou u dan dicht tegen me aandrukken en gelukkig huilen. Liefst, mag ik Marie. Waar bent u gebleven? Waar ging u naartoe? Ik heb nog geschreven, maar nu ben ik zo moe. Ik had me begraven, ik was alles kwijt. Mijn veilige haven, mijn vrede, mijn strijd. Maar waar is de zon die mij zal verwarmen? Waar zijn uw armen? En waar is de bron? Waar is het licht dat eindelijk zal schijnen, dat de kou doet verdwijnen? Ik zoek uw gezicht. De pijn is verdwenen, maar de stilte die blijft. Ik wacht op dat ene dat de kilte verdrijft. Ik wacht op een teken, een stem of een woord, dat dit
kan doorbreken als u me maar hoort. Maar waar is de zon die mij zal verwarmen? Waar zijn uw armen en waar is de bron? Waar is het licht dat eindelijk zal schijnen, dat de kou doet verdwijnen? Ik zoek uw gezicht. En plotseling was u daar, ik zag u weer gaan. Ik ging nog opzij, maar u bleef naast me staan. U bleef naast me lopen, u ging weer mee naar huis. Mijn hart ging weer open, ik voel me weer thuis. U bent mijn zon die mij zal verwarmen. Uw sterke armen die vormen mijn bron. U bent mijn licht dat eindelijk zal schijnen, dat de kou doet verdwijnen. Ik zie uw gezicht.